Bonjour, gelukkig nieuwjaar. Voor degenen die natuurlijk kijken nu naar het filmpje, maar ook vooral voor de abonnees van mijn kanaal. Ik vind het toch hartstikke leuk dat jullie abonnee zijn geworden. En vandaag gaat het over appelsieder. Vorig jaar, toen met al die berichten over dat er niet genoeg voedsel bij de supermarkt te vinden zou zijn, dacht ik van shit, straks hebben we geen eens drank. Dus toen dacht ik, waarom ga ik geen appelsieder maken? Want je hebt hier overal in de Corrèze. Corrèze is echt een appeldepartement. Er staan ook bijvoorbeeld appels in het wapen van ons dorp. En je ziet hier overal de appels van de bomen vallen. Dus ik dacht, waarom ga ik geen appelsieder maken? Zelf. Ik ga zoeken op YouTube en dan vond ik het kanaal van een Italiaan met allemaal hele leuke recepten. Ook van hoe je zelf dus gist maakt van druiven en appels. Maar ook hoe je appelsieder kan maken. Hij heeft ook nog heel veel andere leuke recepten. En hij vertelt het gewoon heel leuk in het Engels. Dus het is ook nog wel te volgen. En ik heb zeg maar zijn manier om gist te maken en zijn manier van appelsieder maken heb ik gecombineerd. Zodat ik geen nieuwe spullen hoefde te kopen. Behalve dan ballonnetjes. En ja, voor de rest niks eigenlijk. Ik heb gewoon een petfles gebruikt. En ik had nog een beugelfles ergens in een verhuisdoos liggen, wist ik. Dus die heb ik opgesnord. En zo ben ik aan de slag gegaan. Nou, dat was vorig jaar september. En net voor oud en nieuw was het een beetje klaar. Dus ik dacht, dan kunnen we leuk met oud en nieuw proosten op het nieuwe jaar. Met onze eigen bubbels. Maar dat liep niet helemaal zo als het hoort. Dus nou, laten we even kijken hoe ik die appelsieder gemaakt heb. Met gewoon huistuin- en keukenspullen. En dan hoe we hebben getoost op het nieuwe jaar. Ik ben appels wezen stropen langs de weggetjes hier. Ze zitten vol met wormsteek. Ik heb ongeveer 2,7 kilo. Ik heb de appels in kleine stukjes gesneden en de rotte plekjes eruit gehaald. En ik heb 2,4 kilo over van de 2,7. Zo, met de staafmixer alles fijn gemaakt. Het is helemaal bruin. Nou begrijp ik ook waarom appelsap bruin is. Het ruikt ook heel erg naar appelsap. Nou heb ik een vergiet. Onder een maatbeker. Kijk, het eerste sap zit erin. Doek. En dan pak ik de punten bij elkaar en dan wring ik het uit. Maak ik de bal steeds kleiner zodat al het sap eruit komt. Ik denk dat ik ongeveer 1,5 liter sap heb. Nou moet er suiker bij, 96 gram suiker. Op 5 kilo appels 200 gram, dus op 2,4 kilo 96 gram. Dan kom met een theelepeltje. De bovenkant van de fles even goed schoongemaakt. Dan kan de dop erop. En dan ga ik gewoon even schudden om het suiker op te lossen. Ik heb geen waterslot, maar wel een ballonnetje. Als het ballonnetje dus gaat opblazen, dan weet ik dat het fermentatieproces begonnen is. Want er komt dus meer CO2, komt de CO2 vrij. We zijn nu 2 dagen verder en er is wat aan de gang. Kijk. Ik weet niet of je goed kan zien, maar er zijn hele kleine belletjes. Zie je het? Ik heb er nu een klein gaatje in geprikt, gewoon met een naald. En ja, dan kan de lucht, de overtollige lucht eruit. Maar er komt dus niks binnen. De cider staat nu 3 weken te gisten. Het is gewoon heel rustig aan het borrelen. De cider staat nu 2 maanden te gisten, zeg maar. En het is nog steeds niet klaar. Het is wel weer een stuk lichter geworden. En je ziet nog steeds allemaal belletjes. Ik weet niet of je het kan zien, maar ja, de ballon staat nog steeds 4 rechtop. We zijn nu 2,5 maand verder. De ballon is helemaal, het is ook koud hoor. Maar ik zie zo nu en dan nog een belletje, maar ik vind het wel belletjes. Dus nu ga ik de cider hier uithalen. Hierin doen. En dan in deze fles. Zo ziet het eruit. Een liter. Ik ruik hoor. Ja, ik ruik wel alcohol, ja. En een beetje appel. De suiker zit erin en nou wordt het nog de kunst om zonder morsen de cider erbij te gooien. Nou, dat ging goed. Na 2,5 week in de caravan voor de tweede gisting heb ik hem in de voorraadkast gezet, de fles. In een koele plek in donker. Hij is best wel helder. Goh, ik ben heel benieuwd.
Nu is het wachten op de speciale gelegenheid dat we hem kunnen openen en proeven. Ja? Ja. Nou, daar gaat hij dan. Gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Oh. Ik zie helemaal geen prik. Ik zie weinig bubbels. Het is... Ik ruik drank. Dus Ja? ja, dat is goed. Oké. Oh ja. Ja, er komen wel bubbels. Nou, het is nog niet veel, hè? Nee, het is niet veel. Nee. Nou, even naar proeven. Nou, proost. Proost. Nou, is niet echt lekker. Nee, er zit drank in. Dit is hele intensieve appelsap. Ja, dat is een beetje intensief sap, ja. Nou, zoals je hebt kunnen zien, zaten er dus geen bubbels in de appelsieder. Terwijl er toch wel genoeg alcohol in zat. Want we hebben aardig, ik heb nog een glaasje genomen. Ik vond het ook echt wel lekker. Niet zoet. En er zat aardig wat alcohol in, want ik werd er toch wel een beetje licht van in mijn hoofd. Eigenlijk een beetje hetzelfde effect wat je hebt met champagne, weet je wel. Maar dus wel heel veel bubbels in zitten. Op de achtergrond hier naast me zie je trouwens onze eigen appelboom. Daar zitten nog geen appels aan. Maar ja, hoe komt het nou dat er geen bubbels in die appelsieder zaten? Ik dacht zelf misschien dat de beugelfles niet goed afgesloten was. En dat het heel langzaam het koolzuurgas heeft kunnen ontsnappen. Maar ik heb helemaal geen belletjes gezien of zo. Nou, misschien heeft iemand anders een tip. Ik hoor het graag. Alvast bedankt als je een leuke tip hebt. Ondanks dat het dit jaar niet gelukt is, ga ik het volgend jaar gewoon opnieuw proberen met die simpele middelen. En misschien nog met een goede tip van een van jullie. A+!